Om minder afhankelijk te zijn van fossiele grondstoffen en duurzame energie op te wekken, is een combinatie van oplossingen en technologieën nodig. In de chemie, de staal- en cementindustrie en het zwaar goederentransport wordt groene waterstof beschouwd als de sleutel tot decarbonisatie. We moeten eigenlijk naar wind- en zonne-energie om ons dagelijks leven, maar ook om de industrie draaiende te houden. Een manier om die energie te capteren is het maken van waterstof. Als we water splitsen in zuurstof en waterstof, krijgen we een molecule die een zeer grote energieinhoud heeft. En die kunnen we gaan inzetten voor verschillende toepassingen. Dus daarom denken wij, of weten wij, dat we op lange termijn echt massale hoeveelheden waterstof gaan nodig hebben. Om die waterstofeconomie haalbaar te maken in de praktijk, moet de elektrolyse-technologie nog verder worden verbeterd. Vito en IMEC bundelen daarvoor hun expertise. De technologie om water te scheiden in een alkalisch proces bestaat al zeer lang, maar is helaas niet zo efficiënt. Dus dat wil zeggen dat er veel van die dure groene energie zou verloren gaan. Er is ook een nieuwere technologie, de PEM-technologie, maar die leunt hard op het gebruik van kritische materialen, van edelmetalen en is daardoor vrij duur en ook niet zo duurzaam. Precies om die reden hebben wij samen met IMEC de handen in elkaar geslagen om een nieuwe technologie te ontwikkelen die en performant gaat zijn en duurzaam. Voor deze ontwikkelingen is het Hive Consortium opgericht, waar naast Vito en IMEC ook John Cockerill, Bekaert, Colruyt Groep en DEME deel van uitmaken. Samen willen zij de kostenefficiënte productie van groene waterstof op grote schaal mogelijk maken. John Cockerill Groep is een wereldspeler in de productie van alkaline electrolyzers. Alkaline electrolyzers vormen de sleutel bij de productie van groene waterstof. Het zijn systemen die water onder stroom zetten, daardoor het breekt in waterstof en zuurstof. En daarbij kunnen we niet alleen gebruik maken van de membraankennissen van Vito, maar ook van hun kennis in het reactordesign. We hebben een sterk product, maar we beseffen wel dat het nog beter kan. Daarom zijn we met volle overtuiging in het Hive Consortium gestapt, omdat we geloven in het unieke concept ervan. De hele waardeketen is aanwezig, van bij de technologische ontwikkeling tot de eindgebruiker. Dat zorgt voor een betere kostenbeheersing, maar ook een grotere doeltreffendheid en betrouwbaarheid. Bovendien is het geen vrijblijvend project. Er zijn duidelijke doelen en afgesproken targets dat we moeten en willen halen. Aan het einde van de keten zijn er twee sterke spelers, Colruyt Groep en DEME. Die willen die electrolyzer inzetten om groene waterstof uit hernieuwbare energiebronnen te produceren. Samenwerken in een consortium dat de hele waardeketen van ontwikkeling tot praktische toepassing omvat, biedt dus heel wat voordelen voor deze technologische innovatie. We hebben een enorme synergie van zowel de onderzoeksinstellingen als de bedrijven, waarin spelers in de hele waardeketen eigenlijk vertegenwoordigd zijn. Dus dat betekent ook dat het niet alleen technology push is. Het zijn geen nieuwe technologieën waar we per se een klant voor moeten zoeken. Nee, de klant en de toepassing zijn er al. Dat wil zeggen, dus als het werkt, als wij onze doelstellingen halen, dat we zeer snel kunnen schakelen en zeer snel naar de markt kunnen gaan.